wij maatje dit daar wat krijgen en nou ja, dat vinden wij wel wat is plicht. Vanwege de mensen die je lezen. En wij willen dat een beetje knap. Hè. En waarom doe je ook nou krijg dit stijle werk? Dat is zo komen. Siebes begon te menen, we doen het 4 jaar hier en dat voldoet al heel goed. Dus er is nooit weer een woord op praten. Ik doe dit en praat eens uit. Dus, en dat hindert niks. En hoe is de werking met de man? Ah, prima. Hij wil willen. Ja, ja. Ja, want wij hebben het dat onder. Ja, wij net. Nou? Zeg ik me net vertellen. Oh. Nee. Gaat het samen al? Ja, joh, nou eruit, ja. Nee, maar dat kan wel je net zeggen. Nee. Ja, dat kan je daar lopen, hè? Ja. Ja. Lig je daar nergens op? Dat wat? Wij met alle even. Hè? Wij met alle even jaren was toch al je betrekt. Oh, zo. Ja, wist. Jo doet de werk, is zij steeds maar bij. Ja, lig het nergens op, no? Wij staan nog allemaal hoeken, maar Piet zei, wij matten erom en wij matten jaren wat er zijn. Nou, ik maak je hun niet meer. Hij is de eerste, die jonge vrouw die dit loont, dat shot hij het eerst. Ik ben wel iets. Ja, hij shot er al zijn, no? Ja, zei je in de grond niet, no? Maar jou bent het langste. Ja, ja. Ja. Dus maar jou maakt je hun er dan een attent op? Dat er iets voorbij fietst? Even maar een zak achterom. En heb je er wat eigen voor? Die mag het overbrengen. Ja. Hij had een lezer op. Maar dan, als de hele mooie die daar zit er niks nu, dan je niet er alleen geeft. Ik zal die vertellen, ik ben de oudste, maar ik word het meeste plegen. Maar dan ken ik het wel hoe, hè? Ja. Ja. Dat valt daar. Nou. Maar dus je hoeft Ja, het breder nou. Ja. je hoeft dus net uit te boeren bij de vrouw. Nee, gelukkig niet. Nee, dan praten we er even over die erg. Dank je. Ja, sure. Ik moet Mercedes dan hebben we er even nog lekkere purring uit zijn maatje kind en sassen wat je. Ja, Ik ben nog wel. ja. Ja. Als je weet wat er je krijgt, dan hoeven we net eens nooit te vregen. Kon je maar even mooi. Want Ja, hij dat kreeg is pudding met vuil. En die vuil had er het liefst. Hoe dikker dat ze binnen, hoe lever dat er het heeft. Wat zou hij er nog En mee een weten, grauw, ja. de hakbal van toen. Nee, maar zo hebben we dat wel. Ja. Ja, maar ze is altijd wel blij dat ik thuis kom. Nou, wat is dat mooi. Ja. Dat ben ik geworden. Die viel zo kort de tent uit, monsieur, dat ben wij net. Nee. Nee, dat ben we net. Maar ik krijg zelf wel een stukje van jouw puddingbroodje dan. Ja, heel even net. Die ben er bang van. Oh ja. Ja. Monsieur, Wat het ik heb er van jongens gewoon altijd gekregen en nou, dat is zo lekker. En wist wat? Echte oude boerenmalken. Dan komt er nog een beetje rem op. Dan krijg je een beetje slarium op. Ah, zo lekker. En dan Ja. dat zo. Ja, nou ja. Nou ja, dat is nog niet gezegd, maar dat wondteken van soms, nou. Dat brengen niet.